El verbo roncar. ¿Tu pareja ronca o no? Mi pareja no ronca. Wat betekent dit? Snurken. Roncar is snurken. Een regelmatig werkwoord op AR. Dus mocht er iemand thuis zijn die jou wakker houdt, of misschien ben jij wel de schuldige, dan weet je in ieder geval hoe je dat in het Spaans zegt. Roncar. Yo no ronco. Mi pareja tampoco ronca. Ik snurk niet en mijn partner ook niet. Roncar.